Ik ben net bang online en ik ken heus woord haar. En ik ga vaak in een storm van ezel gewoon, maar ja, dit gewoon puur alleen nog ik ben lietse hartjes, dat je lezen eerst in een bedje en alleen nog al bij de gedachte dat er wat kan gebeuren, ja, dat gaat je er merg een been. Listloeker Johan Talsma van BVNL Noord-Est-Friesland voer maandagjoen na aanrin van het verkiezingsdebat in Muntjesziel een dreigbrief onder zijn Ruud de Wister van een auto. Ook zijn gezin wordt daarin neemt. Voor mezelf, ik ben voor geen niet bang. Ik rem mezelf, ik hoef ook geen beveiliging. Het is gewoon bij een bedrijf die dus sympathie voor onze partij heeft. Die zei, joh, maar ik wil tot een verkiezingsbeveiliging voor die regeling, maar dat wil ik niet. Ik wil gewoon normaal stretter en ik ken zonder beveiliging. En ik hoop dat het hier alsjeblieft toch herkent. Alleen nog, ja, voor mijn vrouw en been, bij u stuur zo, heb ik alles in de camera's, dat valt wel aan. Maar ja, ik weet niet hoe ik het mee omgaat, maar dat is ook voor mij die bij de politie wil jaren. Talsma had ondertussen een onjefte die bij de politie. Van waar de brief nou echt afkomstig is, bloot een rietsel. Onder de brief stiert wel de naam Werner de Boer, lid van Antifascisme Friesland. Maar Antifascistische Actie Friesland distancieert haar volslijn van deze eenmansactie. Wij hebben hier vanuit de AVA geen enkele connectie mee. Dit is volstrekt net onze stijl. Wij spelen altijd eerlijk en open en bedreiging spelen absoluut net uw wijze om het chinloert te litten. Voor Talsma betekent deze bedreiging net dat hij stapt als politicus. Al had dat juster jongen wel een skofje terug zien holle spoeken. Wij hebben het om te danken, weet je wel. Ik ben absoluut niet een racist, geen fascist. En ik werk hier gewoon keihard. Ik sta gewoon midden tussen de mensen. Iedereen kan me benaderen. En ja, dan denk je van, ja, waar doe je het nou voor? Maar ja, van de morgen word je wekker. En ik denk van, ja, bliksegaters. We zitten nu op een boot. En we hadden een goede koers te pakken en we gaan terug. En zo zit dus het hele team erin. Dwarpenfederatie Kalmelaan en plaatselijk belang Munnekezeil distancieren haar een ek van deze bedreiging. Het bedreigen van landelijke politici is net van de laatste maanden, maar lokaal lijkt het bedreigen dus echt dat te nemen. Talsma had daarom nog een bladskip onder de mierskip. De mensen zelf met hun verstand roepen. Er is voor me helemaal geen middel om zulke soort dingen als dit te remmen, dan alleen nog je eigen boeren nuchtere verstand, want dat je gewoon zulke soort dingen naar door. Ik denk dat dat het enige remedie is. Ik kan wel zeggen dat mooi net, maar er zijn altijd mensen die het dat doen.